Amsterdam 1979-1980. Een rumoerige stad, al eeuwen toevluchtsoord voor minderheden. Een stad waar veel ontstond en zal ontstaan. Rembrandt, Provo, Spinoza. Een stad met Joden, negers, homoseksuelen, feministen, spuiters en gekken. Een stad met opengebroken straten en uitpuilende cafés. En in deze metropool woont een vrouw, een mens, op een etage in Oud-West. Margreet Dolman. Margreet Dolman, dat mens, worstelt zich als elk ander een weg door het rumoerige en vaak eenzame leven. Daar heeft u weer gelijk op. Zij probeert haar hoofd boven water te houden. Gesteund en omgeven door dokter Valentijn. Rustig dan maar. Haar benedenbuurman Guttering. Ik ben nog bij mijn eerste ex-vrouw geweest. Door een toevallige passant. Maar dat liep wat sneller. En door een vroegere vriendin. Dat oogsteetje met Greta. Margreet Dolman, dat mens, kent de eenzaamheid, houdt van de liefde, zoekt de chaos. Amsterdam herbergt vele typische mensen, maar slechts één, Margreet Dolman. Zij is openhartig. Zij is teder. Zij is de koningin van Amsterdam. Dank u wel voor het compliment. Mevrouw Dolman, wat heeft u toch een mooie grote schoenen aan? Zijn die nog van uw grootmoeder geweest? Meneer Guttering, ik heb helemaal geen schoenen aan. Die staan in de gang. Oh, neemt u me niet kwalijk dan. De ogen mogen ook wel weer zijn flinke beurt hebben, dunkt mij. Nou, eerst mijn tanden, hoor. Ik moet eerst nieuwe jackets hebben en luttele bruggen. En dan komen volgend jaar mijn ogen aan de beurt. Waarom? Hebt u in godsnaam bruggen nodig? Nou, om dit hier te overbruggen. Hier, ziet u niet? Dat moet hier al gelegd worden. Daar en hier. Ja, Ziet u? maar dan kunt u volgens mij veel beter één hele grote brug nemen. Als ik dat zo zie. Nee, hè? dat kan niet. Dit zijn de grootste bruggen die ze kunnen maken. Ze kunnen niet over mijn hele bovenkant een brug maken. Dat kan helemaal niet. Wat een onzin, Nee. wat een onzin. Als ze een brug over de Oosterschelde kunnen maken, dan kunnen ze toch ook wel een brug over uw bovenkant maken? We praten toch wel over hetzelfde, hè? Gaan we brutaal worden? Ja, mevrouw Dolman, ik vind dat u altijd stront-eigenwijs bent. U weet dit altijd beter. Ja, dat is zo. Ja, daar Nou. heeft u weer gelijk op. Wilt u een pilsenkindje van me aanvaarden? Oh, nou graag. Zeg, dat vind ik leuk. We hebben nooit lang ruzie, hè? Oh, noemt u dat ruzie? Nou ja, Oh. min of meer toch wel. Oh, Het God was toch- allemachtig. Vindt u dat al ruzie? Vond u het dan geen ruzie, mevrouw Dolman? Vond u het geen ruzie? Nee, Oh. meneer Guttering, als we echt ruzie gehad zouden hebben, dan had ik uw kleren in fluiden gescheurd. Waarschijnlijk tevens uw arm gebroken. Oh, maar als u dat gedaan had, had ik uw servieskast met oud-Hollands porselein omgekieperd. En dan was ik daarna op gaan dansen. Oh ja, Dat had ik dan gedaan, zou u dat dan ja. gedaan hebben? Ja. En weet u wat ik dan gedaan zou hebben? Nou? Dan zou ik met mijn stofzuiger naar beneden gegaan zijn. En dan had ik in mijn eentje uw hele postzegelverzameling opgezogen. Oh, en had u mijn suikerzakjes laten liggen dan? Daar zou ik een pot koffie overheen gekieperd hebben. Oh, wat kunt u gemeend zijn. Dan zou ik uw poes Bijour het raam En dan zou uitgegooid ik hebben. u een trap tegen uw onderbuik gegeven hebben, zodat uw ballen door de kamer zouden slingeren. Nou, gaat u te ver. Ja, dat is zo. Daar heeft u weer gelijk op. Nou gaat ja. u echt te ver, hoor. Ja, dat geef ik toch toe. Dat zeg ik toch. Ja, dat is zo. Daar heeft u weer gelijk op, ja. Ja, ik ga denk ik maar eens met mijn voeten in een tijltje water zitten. En dan wachten tot de zon ondergaat. Ja, dat kan ik ook wel eens gaan proberen. Dat is wel een goede tip. Ja. Eventjes alleen op mezelf. Dan neem ik straks nog zo'n heerlijke slagroompunt. En daarna een prachtige mokka-carré. En een paar van die verrukkelijke appelfrikandellen. Heerlijk. Wat kan het leven toch aangenaam zijn zo'n tijd. Verdamme, ik schrik me de kaleren. Welke verdwaalde belt er nu bij mij aan? Als het maar geen ongelukstijding is. Want dan kan ik mijn slagroomfrikandellen wel vergeten. Nee, maar. Wie mag u wel wezen? Mag ik binnenkomen? Ach, wel ja, waarom niet? Oh, zeg, wat een snot en kwijl komt u uit uw hoofd. Het lijkt waarachtig de Tweede Wereldoorlog wel. Is dat de kamer? Ja, daar, ja, daar bevind ik mij momenteel het meeste, hè. Dat is mijn living, zou ik maar zeggen. Ach ja, het mag wel een kwastje hebben natuurlijk, maar ja,
uiteindelijk mag ik zelf ook alweer eens een kwastje hebben. Hè? Het plafond dat buigt een beetje door en het behang dat laat wat los. Maar ja, aan de andere kant geeft het ook wel veel sfeer. Hè? Bent u een ontheemde eigenlijk? Ja. Ja, hè? Ja, dat dacht ik wel. Gaat u maar zitten, Daria. U heeft zeker heel veel liefde moeten missen, hè? Ja. En ook nooit betaalde liefde mogen ontvangen, zeker, hè? Nee. Ja, wat leven we in een wonderlijke wereld, hè? Dat is wel zo, ja. Ik zelf heb wel eens een keer in de open lucht moeten slapen. Toen had ik mijn huissleutel doorgeslikt, omdat ik in de winkel bang was dat iemand hem wilde pikken. Maar ja, toen kon ik dus mijn eigen huis niet meer in, hè? Maar goed, u zult wel uw eigen problemen hebben, hè? Zo te zien. Ja. Waar slaapt u eigenlijk? In het park. In het park, ja. Alleen als het hagelt, zal het geen pretje zijn om in de open lucht te slapen, hè? Nee. Maar ja, dat zullen ze wel vaker tegen u gezegd hebben, hè? Ja, ik zal wat dat er gaat wel niet de eerste zijn. Dat denk ik tenminste niet. Dat verbeeld ik me niet, hè? Lekker zwervertje van me, hè? Hoe vindt u trouwens mijn nieuwe jurkenkindje? Bevalt de couleur u wel? En kunt u zien dat hij afgeprijsd is? Nee. Nee. Oh, ik ben er zo blij mee met deze jurk. Hij schijnt zo aangenaam door, vind ik. Hij is zo vlinderdun. De wind, die heeft ook zoveel vrij spel. Elk briesje kan ik in me opnemen. Wonderschön is het niet? Ja, nou, en verder maak ik het ook wel goed. Ik hol dus momenteel van de ene depressie naar de andere. Maar ja, als je het één keer weet, is het ook niet zo erg, hè? Goed, ja. Hoeveel jaren telt u eigenlijk? Hallo? Ontheemde. Slaapt u? Nou, verdorie, dat moet ik in mijn huis niet hebben. Geen slapende zielenpoten. Lelijke zwerver. Jou zal ik met de koekenpan op je hoofd slaan. Wacht, nee, ik geef je een muilpeer. Dat is een graad menselijker. Zo! Dat heb je verdiend, kleine smerige zwerver, om in mijn huis een beetje te gaan slapen. Het is de dam niet hier. Nou, veel mensen zien in mij een monument van rust en liefde. Uw neus bloedt. Jasses, u maakt allemaal vlekken op mijn kunstberber. Bloedvlekken gaan er niet meer uit. Dan kan ik toch Moet niet. weer een doekje uit de keuken gaan halen. Wat moet ik hebben? Ja, u moet uw neus dichtknijpen, kreng. Dan stoot het bloed uit zichzelf weg. Hoe heet u eigenlijk? Bester. Zo, dat heb ik snel gedaan. Nou, kijk eens aan, het valt nog wel mee allemaal, hè. Wat heeft u trouwens een prachtige kind, zeg. Goh, daar zou je haast een beeldhouwwerk van maken. Heeft u eigenlijk nooit last met knikken? Wat? Het lijkt me zo moeilijk knikken met dit formaat kin. Hè? Nou, dat is niet zo, hoor. En een ander punt. Heeft u veel borstharen eigenlijk? Het is maar een vraag. Ja. Nou, u hoeft de blouse voor mij niet open te maken, hoor. Ik geloof u feitelijk wel op uw erewoord. Ja, u mag hem wel openmaken als u wil. Natuurlijk, wie ben ik om u tegen te houden, hè? Ja. Wat een wildernis. Ik ben juist zo weg van borstharen. Oh, wat verschrikkelijk, zeg, wat prachtig. En op uw retenkindje, heeft u daar ook haren? Wat moet u zich dan beschermd voelen, zeg? Heeft u geen zin om onder mijn dekens te kruipen, wellicht? Ja, want ik hou toch zo van mooie muziek. U kunt uw kleren daar wel op de poesenmand leggen. Bijou, die zit toch meestal in zijn kattenbak, hè? Zo, dus dat is dan wel makkelijk, hè? Ja, op die manier gaat u maar lekker rondliggen, hè? Ja. Heeft u eigenlijk ook geen
hondje of poesje of een leuk plantje ergens waar u erg aan gehecht bent? Nee, hè? Nee. En heeft u ook nergens een klein babytje rondlopen? Neem me niet kwalijk dat ik langzaam met mijn hand onder de deken schuif. Nee, maar ik heb ook geen babytje. Nee. En u heeft zich in de maatschappij natuurlijk ook nooit kunnen ontplooien, hè? Nee. En natuurlijk ook nooit vrienden gehad of gekregen. Nee. En weet u ook waarom? Ze vinden me vies. Ja, Vies ze vinden u te vies. vinden Ja. me, Ik vind dat je daar doorheen moet kijken, Ja, hoor. tuurlijk. Je ziet het wel gelijk als u binnenkomt. Maar je moet er toch doorheen kijken. Het gaat er niet om of je vies van buiten bent, maar of je vies van binnen bent. En dan nog. Soms heeft iemand een kolossale fantasie. Hè? En ik wil dat persoonlijk dan toch niet met vies bestempelen. Hè? Wat anderen als ordinair of perverse zien, dat zie ik vaak eerder als levendig. Neem me niet kwalijk dat ik even aan uw levensboom zat. Hij ligt zo aangenaam in de hand. Je hand is meteen gevuld met uw boom, hè? Ja. U vindt het toch niet erg, hè? Dat ik mijn hand langzaam op en neer beweeg? Nee, want ik heb wel een goed ritme, hoor, zeg ik het zelf. Ik mag er altijd heel veel complimentjes over ontvangen. Heeft u kinderen eigenlijk? Zeg, hoe komt u daar nou toch ineens op? Nou, Zeg, wat een rare vraag. Nou. Nee, die heb ik nooit gehad ook. Nee, eerlijk gezegd niet, nee. Ik had wel altijd graag een heel klein babytje willen hebben. Maar de doktoren, die hebben gekeken en die vonden mijn buik te klein. En als ik die kinderen nou wel eens op straat zie lopen, dan denk ik ook bij mezelf, ja, dat zou er bij mij nooit ingegaan zijn. Laat staan dat het er weer heel uitgekomen zou zijn, hè. Ja. Ik moet zeggen, ik ben wel vaak schijnzwanger geweest. En 1 keer zelfs schijndood. Dat was ook wel grappig. Ja. Ik heb hem toch niet te stevig beet, hoop ik? Nee. Want de een wil weer dat je hem nauwelijks beetpakt. En de ander wil weer dat je hem haast dichtknijpt. Ja. En wie ben ik dan om daar een mening over te hebben, hè? Ja. Heeft u eigenlijk ook leuke broertjes of zusjes? Een oude zusje. Hoeveel ouder? 15 Ach jaar. nee, het zal toch niet? Nee. Ze sloeg me altijd. Nee. Ze heeft me dat met een hamer op mijn kop geslagen. Ja, maar dat zal u toch wel verdiend hebben. Zoiets doet iemand niet voor niks, hè? Nee, doe ik het niet te snel ook? Nee, niet te Ietsje snel, niet te snel. sneller misschien. Ietsje sneller. Kan U het moet mij niet sneller? commanderen. Daar hou ik niet van. Ik sta helemaal alleen op de wereld. Helemaal alleen. Niemand heb ik. Zo snel genoeg wel? Ja, dat is goed. Ja, dat is een goede tempo. U mag trouwens aanstonds niet schreeuwen, hoor, vanwege de buren. Oh. Want dat kunnen ze niet tegen, hè? Nee. Nee, toen ik geboren werd, hebben ze me in de goot gelegd. De vondeling. Dat werd ook zo eerder. Dat is weer, in de goot. Zeg, ik heb wel eens uit de goot gegeten. Toen ik nog maar 2 jaar was. Heerlijk was dat. Wat is er? Wat is er? Wat is er? Godverdomme, jezus. We zijn er al. Dat ging ook nogal geruisloos, hè? Ja. Wacht, ik zal even een handdoekje pakken, hè? Anders gaat het allemaal zo plakken en kleven. Ja, een momentje. Ja. Vond u het wel lekker? Ja. Ja, zie je, ik krijg altijd heel veel complimentjes daarover. Zo, ik zou denk ik zelfs wel aan een wedstrijd mee kunnen doen. Hè? Ja. Nou, dat is eventjes lekker schoonmaken, hè. Zo, een beetje poetsen. Ja, het is zo opgedroogd, hè. Nou ja, u zult zich nu wel een heel ander mens voelen, hè. Dat lucht zo ontzettend op, dat weet ik. Ja. Nou, jij heeft wel verdiend, u heeft ook niet veel liefde gekend, hè. Heeft u een douche eigenlijk? Heeft u een maar daar mag u niet in. Daar mag u niet in. Ja, maar Want altijd als er heren geweest zijn, verstopt mijn gootje.
Dus daar blijft u uit. U gaat zich maar in de keuken wassen. Het is nou niet koud, dus met dat smoesje kunt u niet aankomen. Slapperling. Waarom huilt u nou? Niet huilen. Ach, niet huilen. In mijn huis wordt niet gehuild, want daar kan ik persoonlijk niet tegen. Kunt u me de gasslang even aanreiken? Ik wil dood. Ja, mag ik u iets zeggen? Mag ik u even iets tegen u persoonlijk zeggen? Het is geen kritiek hoor, want ik neem de mensen zoals ze zijn. Maar ik wilde zeggen, u praat een beetje lui. Oh. Want wat vroeg u nou net? Kunt u me de gasslang even aanreiken? Ja, ik denk dat ik weet wat u zegt. Volgens mij zegt u... Kunt u me de gasslang even aanreiken? Nou, doe ik u dus na, hè? Zo goed of zo kwaad als het gaat. Maar volgens mij kunt u beter zeggen... kunt u me even de gasslang aanreiken? Hè? U moet er ook vrolijker bij kijken. Dan komt zo'n zin veel beter tot zijn recht, hè? Doe mij nou eens na, doe het eens. Kunt u me de gasslang even aanreiken? Ja, ziet u wat dat u het wel kan? Ja, oh, ja. U zegt moet u zeggen. U moet de rond maken, hè? Ja. Daar zult u met boodschappen doen ook heel veel profijt van hebben. Ja, ziet u wel, het gaat wel een stuk beter, ziet u wel. Ja. Al zijn het maar een paar woorden die u goed uitspreekt, hè? Dan hebben de mensen in elk geval een indruk, hè? Dat is zo belangrijk, dat mensen een goede indruk krijgen. Nou ja, blijft u maar even rustig daar liggen. Of gaat u zich wassen op de wc bij het fonteintje. Dan zal ik even een verrukkelijke maaltijd voor u bereiden, hè? Ik heb nog een heerlijke bloedworstkindje voor u. En die ga ik dan bakken. En daarna heb ik nog een paar fijne gebakken mosselen van 2 weken geleden. Dus dat zal ook wel ingaan. Ja. En dan moeten we maar zien hoe het leven zich aan ons zal ontrollen. Ik aanvaard het maar zoals het op me afkomt. Ja. Miauw, miauw, miauw. Waar doet u dat aan denken, dokter? Wat zeg je? Ik vroeg waar u dat aan deed denken, dat geluid. Welk geluid? Wat ik net deed. Wat deed je dan? U luistert ook nooit naar me. Ik word altijd op mezelf teruggeworpen. Ik krijg altijd lik op stuk vanaf mijn babytijd af aan al. Ik voel me toch soms zo wanhopig alleen staan. Maar wat deed je dan? Ik deed dit geluid voor u. Miauw, miauw, miauw. En dan moet u zeggen waar u dat aan doet denken. Aan een poes? Ja, wat een leuk spel is het, hè. En nou het volgende geluid dit. Tweety, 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 tweety. Dat weet ik niet. Het kan ook vliegen. Tweety, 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 tweety. Een vogeltje? Ja! Nou moet u een geluid maken. Een worm. Nee, die maakt toch niet zo'n geluid? Nou ja, als hij ergens aan ruikt toch wel, meen ik. Nee. Wat voor geluid maakt een worm dan? Ja, dat weet ik niet. Nou, dan heb je het al, dan heb je het toch al. Dus het kan best zijn dat hij een dergelijk geluid maakt. Nee. Nou, het volgende geluid. Piep, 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 Een piep aan de deur. Nee. Piep aan de remmen. Nee, ook niet. Een piep aan het geheugen. Nee, ook niet. Nou, dan weet ik het ook niet, dan weet ik het niet. Wat heeft Amsterdam toch een mooie gracht, Ja. hè, dokter? Ik zou er zo in willen springen. Ik deed het geluid van Wacht een... nog even. Een ongelukkige hond. Nee, ook niet. Oh, nou doet het dan het geluid nog eens na? Piep, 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 piep. Nee, ik weet het waarakje niet. Ik weet het toch niet. Een muisje. Hè, is dat nou alles? Wat bent u toch kinderachtig, zeg. Bent u nou een volwassen dokter? Die gaat hier een beetje het geluid van een muisje na proberen te doen. En het is niet eens het geluid van een muisje. Jawel. Een muisje doet helemaal niet piep, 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 piep. Maar die doet veel meer piep, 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 piep. Dokter, waar moet het toch heen? Het was wel het geluid van een muisje. Nee, het was niet het geluid van een muisje. Jawel. En als u dat vol wilt houden, dan laat ik u opsluiten. Het was niet het geluid van een muisje. Wel waar. Het was Ik bel wel... geen GD, hoor. Doe dit maar. Het was wel het geluid Het van was een muisje. niet het Jawel. geluid van een muisje wat u deed. Nee, je hebt ook gelijk. Het was ook niet het geluid van een muisje. Dat vind ik Het was- sportief van u. Je hebt gelijk. En wat voor geluid was het dan wel? Dat zeg ik niet. Lul.
Weet u, meneer Guttering, ik heb zo'n angst voor geheugenverlies. Ja, ik heb angst om mensenschuw te worden. Ja, en ik heb angst om mijn geheugen te moeten verliezen. Dat zei u net ook al. Nou, ziet u, dan is die angst toch helemaal niet overdreven. Ik heb angst voor kaalhoofdigheid Gezellig, gekregen. hè? Wilt u nog iets drinken? Ja, als er maar geen alcohol in zit, want ik ben ook bang om dronken te worden. Daar heb ik ook angst Ja, en voor. ik heb de laatste tijd weer zo'n vreselijke bigangst gekregen. Oh, ik krikangst. En ik heb faalangst. Vandaar misschien ook die bigangst. Ja, heeft u nooit last van doodsangst? Hoe komt u daar nou bij? Zie ik zo bleek soms? Nee, niet bleker dan anders. Heeft u soms doodsangst? Nou, nu niet meer, maar vroeger wel. Ik ben wel bang dat die doodsangst weer terugkeert, Ik heb hoor. wel kankerangst, Oh. hoor. Maar dat heeft ook met doodsangst te maken, hè? Nou, nee, dat vind ik niet, hoor. We moeten de discussie wel zuiver houden, mevrouw Dolman. Ik vind kankerangst iets heel anders, Oh, ja? hoor. Ja, dat vind ik iets heel anders. Ja, Oh, ja, nou. ja. Ik heb de laatste tijd ook een vreselijke discussieangst. Hoe bedoelt u dat? Nou, ik durf niet meer te discussiëren. Maar nou discussiëren we toch ook? Ja, dat is hè? zo, daar heeft u weer gelijk op. Ja. Maar ik durf mijn mening niet meer goed te Oh. verdedigen. Ik geef gelijk iemand gelijk om er vanaf te zijn. U dan, geeft hè? iemand gelijk omdat hij iemand ook gelijk heeft. Dat vind Ja, ik. dat is zo, daar heeft u weer gelijk Ik op. heb ook Sinterklaasangst. Oh, ik kerstangst. Oh. En ik heb nu de laatste tijd ook poetsangst. Ja? Ik durf niet meer te poetsen. Ik heb snuitangst. Ik durf niet meer te snuiten. Oh, dat is ook, ja. Ik heb juist weer een kuchobsessie. Dan moet ik achter elkaar kuchen. Ja. Nou, het zal allemaal wel meevallen, maar hè? ik heb ook, maar dat mag u tegen niemand zeggen, hoor. Ik heb ook een huppelobsessie. Ik moet om de 3 passen een huppel maken. Dat is ook raar, Wat hè? zullen de mensen er raar op kijken als we u over straat zien lopen? Nou ja, hè? dat is niet het ergste. Ja. Beter dat ze raar opkijken dan dat ze helemaal niet Dat opkijken. is waar, hè? ja, daar heb je weer gelijk op. Hoewel ik me Ja. liever onopvallend voortbeweeg, hoor. Ja, maar voor u is het ook heel anders. Voor u is het veel beter om u onopvallend te bewegen. Maar ik mag wel wat aandacht aanvaarden van de mensen. Nou, ik ga weer eens naar beneden toe. En ik heb ook angst om in de steek gelaten te worden. Ik heb helemaal niemand die me in de steek zou kunnen laten. Ja, dat is mijn probleem. Ja, denkt u trouwens dat wij meer angsten hebben dan anderen, mevrouw Dolman? Ja, maar daar ben Ja? ik ook juist zo bang voor. Dat wij Oh, meer ja. angsten hebben dan andere Ik ben ook zo mensen. bang voor uw vriendin Ankie. Nou ja, daar komt u wel overheen. Ja, en ik ben ook bang dat de mensen niet eerlijk tegen me zijn. Ja, Dat nou heb ik weten we ook. het wel, nou En weten we het ik wel. vind- Ik ben altijd bang dat ik mijn geheugen moet verliezen. Ja, dat heb je al 2 keer gezegd. Ach, val dood. Goedemiddag, wie u ook zijn mogen. U spreekt met mevrouw Dolman. En ik voel me best een beetje gedeprimeerd door het weer. Maar ik zal wel niet de enige zijn. En wie zou ik aan de andere kant van de lijn mogen ontvangen? Met Van Giepen van het telefoondistrict Amsterdam. Nou ja, dat moet kunnen. En wat is de reden dat u mij foneert? Dat ik te hard spreek misschien door de telefoon? Of dat ik met ongepoetste tanden bel wellicht? Of te veel spuug in het spreekgedeelte? Mijn spreekgedeelte stinkt nogal, dat is zo. Ja, dat is zonder meer waar. Of foont u mij misschien om me te dreigen door te snijden? Waarom belt u eigenlijk? Ik heb momenteel wel wat anders te doen. U spreekt met Van Giepen. Oh, nou ja, dat is wel een echte mannennaam. Bevalt de telefoon u nogal? Oh, zeker, ja hoor, zeker, dank u. Mooi. Voor de belangstelling. Heeft u nog wensen? Nou, nee. U bedoelt dus wat de telefoon aangaat, hè? Ja. Ja, ach, ik zou wel een nieuw spreekgedeelte willen hebben, vanwege dat mijn oude gedeelte zo stinkt, hè? Kan dat? Zou ik daarop kunnen rekenen? Nee, dat kan niet. Dan moet u het schoonmaken, lijkt mij. Dat is Nou, het beste. fijn, dat heb ik dan ook weer geleerd. Fijn om met zo'n openhartig iemand te mogen discussiëren. Wat vindt u eigenlijk de leukste gesprekken? Om zelf te voeren? Ja. Oh, afscheidsgesprekken vind ik mooi. Dat je tegen iemand zegt... nou, we hebben geloof ik niet zoveel meer te zeggen, hè? Ja. Dat vind ik prachtig. Ja. Zo van, misschien zien we elkaar nog wel een keer ergens, hè? Toevallig. Maar we moeten elkaar dan maar niet meer zoveel bellen, hè? Dat wekt dan toch te veel emotie, hè? We moeten elkaar dan maar een beetje rust geven dan, hè? Dan komen we er wel doorheen, hoop ik, hè? Ja. En wat vindt u... Want steeds als ik je stem hoor, dan wordt mijn hart weer opengereten, hè? Toen we elkaar pas hadden ontmoet, had ik toch nooit gedacht dat het zo zou aflopen, hè? Maar het is niet anders, hè? En wat voor gesprekken We hadden vindt misschien niet gelijk zo hard van stapel moeten lopen, hè? En misschien had ik je vrouw niet zo vaak moeten bellen, hè? Ja, dat vindt u En, dus leuk. en had ik niet tegen haar moeten zeggen wat ik allemaal met je deed en wat je het leukste vond, hè? Dat had ik misschien niet moeten zeggen, want ik begrijp dat zij helemaal niks meer met je deed, hè? Nou ja, het is gebeurd, hè? Het heb zo moeten zijn, hè? Dan ga ik maar weer terug naar het bejaardenwerk, hè?
Dan maak ik mijn eigen in elk geval nog nuttig. Goed, ik ga maar weer eens iemand anders Wat bellen. zegt u? Doet u normaal, mevrouw Dalman. Ik heb u alleen gevraagd wat u leuke gesprekken vond. Ik heb u niet om een monoloog Hoe gevraagd. durft u? Ja. U vroeg mij wat ik leuke gesprekken vond en ik geef u een voorbeeld. En u hoeft mij niet zo te bejegenen. Dat aanvaard ik niet van mijn kruidenier en ook niet van u. Oh, dat Hoort wist u? ik niet. Dat wist ik niet. Neemt u me niet kwalijk. Wat vindt u nog meer leuke gesprekken? Mensen die kwaad zijn, dat vind ik ook leuke gesprekken. Tussen mensen die kwaad zijn en elkaar uitschelden. Hoort u, meneer Van Giepa? Als ik zo heette, zou ik me laten castreren. Dat vind ik. Ach, het heeft hij neergelegd. Dankbaar zijn de mensen ook al niet meer. Who can it be? Hello, hello. Yes, this is me. Oh, darling, what a surprise. It's been so long, there is tears in my eyes. When will you be here? What time will it be? Oh, you're not coming. I see, oh, I see. Well, I hope you'll be happy. Thank you, I'll try. Thank you for calling. Goodbye. Wat een rotzak is dat toch, zeg. Wat moet ik nou toch doen? Wat een mispunt, wat een hufter. Maar ik krijg hem wel. Ik krijg jou wel, kereltje. Zo makkelijk kom je niet van tante af. Ik gooi straks gelijk jouw schoenen het raam uit. En daarna je pyjama en je antieke klokje, je scheerkwast en je tandenborstel, je asbak en je valiumpillen. Ik gooi alles het raam uit. Kan me niet schelen wat de buren denken. Die smerige aftershave van je en al je familiefoto's. Ik ben ook niet op mijn achterhoofd gevallen. Ik heb ook mijn grenzen. En je dagboeken gaan er ook uit. Oh ja, de telefonist wacht nog. Yes, operator, I'll hang up the phone. Yes, I know that my party is gone. Oh, but I always love him. I guess till I die. Thank you for calling. Goodbye. Je leesbril gooi ik er ook uit. Thank you for calling. Goodbye. Maar je zwembroek hou ik zelf. Thank you for calling. Goodbye. Ik hoop dat ik morgen weer een beetje beter ben. Dat zal toch wel, mevrouw Dalman? Kunt u dat glaasje sinaasappel even aangeven, meneer Guttering? Dat sinaasappelsapglaasje. Ja, anders moet ik mijn bed uit. Dit glaasje, mevrouw Dalman? Ja, er staat toch maar één glaasje? Ja, dat is zo, Kunt u mijn kussen ook even wat in mijn rug duwen, meneer Guttering? Dan zit ik wat makkelijker in bed, hè? Ja, zo. Doe ik het zo goed? Ja, heerlijk zeg. Wat bent u trouwens sterk? Dat valt er niet eens op. Nou, maar zo'n kussen is niet zo zwaar, toch? Ja, nee, het is zo dat u er gelijk op. Het is niet zwaar. Heeft u de laatste tijd nog interessante dingen medegemaakt, Guttewinkel? Nou, ik ben weer bij mijn eerste ex-vrouw op bezoek geweest. Oh. En daar heb ik mijn zoontje weer gezien. Ja. En herkende hij u nog? Meteen. Hij was in de wolken. Hij omhelsde me echt en zei, papa. Zo innig drukte hij zich tegen me aan, papa. En later merkte ik dat hij mijn portefeuille gerold had. Mevrouw Dalman, hij had mijn portefeuille gerold. Ja. Wat een donderstien. Dat verwacht je dan niet, wat hè? Wat een donderstien. Nee. Nou ja, hij zal het geld wel nodig gehad hebben, hè? Spuit uw zoontje eigenlijk al? Hoe bedoelt u dat? Hoe bedoelt u dat, mevrouw Dalman? Nou, heroïne of zo, ik noem maar wat. Nou, hij snoof wel steeds van het witte spul, maar dan zei hij dat het meel was. Dat hij zich slijmerig voelde en dat het dan door het meel samen ging klonten. Ja, dat lijkt me nogal raar, hoor. Maar het kan natuurlijk wel. Ja. Hij zal heus niet tegen mij liggen, hoor. Hij heeft zulke eerlijke ogen, mevrouw Dalman. Goud eerlijk is hij. Ja, hoor. En uw eerste ex-vrouw, is die nog een beetje aardig voor u?
Nou, die was op de slaapkamer met een kennis van haar, zei ze. Die heb ik helemaal heel even wat gezien. jammer, hè, dan. Ja, Wat en jammer. Pieter, mijn zoontje, die zei dat ze geld aan het verdienen was. Met de kook op Ja. Terwijl ik er duidelijk... Ja. Ik hoorde er duidelijk op de slaapkamer. Ze was helemaal niet geld aan het verdienen. Ze was aan het Nee, schreeuwen, nee, ze kreunde ja, en nou ze ja. schreeuwde. We kunnen misschien beter over een ander onderwerp beginnen dan, hè? Ja, maar het is echt een enige zin, hoor. Maar ik zou niet meer terug willen. Dat is het. Nou, maar Guttie, Mop, dat hoeft toch ook niet? U heeft het nou toch ook goed? Ja, maar ik voel me zo vaak alleen. Dat is het. Ja. Want zo'n kindje van je, wat je ziet opgroeien en langzaam zijn eigen weg ziet gaan, dat mis ik zo. Ik zie hem eens in de maand maar. Dat is toch zo weinig, hè? Eens in de maand, dat is toch veel te weinig, dat is hè? niet veel, nee. En dat had ik me heel anders voorgesteld, zeg. mevrouw Dolman. We waren zo gelukkig. En toen hij geboren werd, toen dacht ik echt bij hem te kunnen blijven tot hij groot zou zijn. Maar het heeft niet zo mogen zijn. Och, niet huilen, Gutteling, niet huilen. Uw buurvrouw is toch bij u? Ik ben het toch. Niet huilen, meneer Gutteling, niet huilen. De vorige maand zei hij tegen me dat als ik hem niet 200 gulden per maand zou betalen, hij dan niet meer papa tegen me zou zeggen. Nou ja, we zullen maar over andere dingen gaan denken, hè? Meneer Gutteling, kunt u misschien even het licht aansteken? Het is zo donker. En daar word je ook zo somber van, hoor, hè? hè, dat lucht wel op eventjes huilen, hoor. Ja, natuurlijk. U heeft trouwens een hele prettige huil. Oh, dank u hoort, u. het valt me nu pas op. Ja. Want ik vind dat sommige mensen altijd zo schreeuwen als ze Daar huilen. hebt u gelijk op, ja. Dat vind ik zo irritant. Ja. Maar u heeft echt een kreunende huil. U zelf snikt meer, Ja, hè? het is zo. Ja, daar heeft u weer gelijk op. Ik ben zelf wat muzikaler dan u, maar dat geeft niet. Daarom bent u nog niet minder. Oh, fijn. Dank u wel voor het compliment, nou, hoor. Ja, nou, zo, hè. Ik voel mezelf ook alweer een stuk beter. Leuk. Hoe Als iemand hoge anders hoort koorts huilen heeft u tegelijkertijd, eigenlijk? dan voel je jezelf ook al meteen weer een stuk beter. Maar hoe hoge koorts heeft u? 37,1. Maar het kan nog hoger worden. Ja, maar dan kunt u toch makkelijk opstaan met 37,1, hoeft u helemaal niet in bed te Nee, dat blijven is zo. liggen. Ja, daar heeft u weer hoeft gelijk helemaal op. niet. Ja. Nou, dan sta ik weer op. Ja, natuurlijk, Mop. Kunt u me even Ja. helpen om uit bed te komen? Ja, hoor, een beetje duwen, hè? Zo, ja. Ja, zo. Dat was Zo. een goede tip van u, meneer Gutteling. Ja, Een hè? hele goede tip. Ja. Regen, regen, regen. Ik loop door de Kalverstraat en het regent. Ik fiets door de Kallandlaan en het regent. Ik sta bij de Westertoren op de tram te wachten en het regent. Wat zeg je? Stil even, ik ben aan het dichten. Ja, doe de kachel eens wat hoger, want ik kan me niet goed concentreren. Storm, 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 storm. Ik loop naar het Muiderpoortstation en het stormt. Ik word door brutale jongens in de Prinsengracht geduwd en het stormt. Ik word op de Nassaukade bijna voor mijn leven overreden in de storm. Wat een rot weer, hè? Ja, is vindt het? u? Ja. Bliksem, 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 bliksem. Wie zijt gij die mij dat licht schenkt? Of ben ik het zelf? Wie zijt gij die boven Amsterdam zo vreselijk weent? Of ben ik het zelf? Wie zijt gij die bomen omblaast en mensen laat struikelen? Of ben ik het zelf? Zal ik een trui voor je breien? Wat zegt u? Zal ik een trui voor je breien met een veehals? Ja, waarom niet? Even stil nou, ik kom nu in de conclusie toe. En in het storm en in de koude en begeleid door bliksem op een drijfnatte straat zag ik jou. Ik zag jou. Ik zag jou. En je keek me aan met je voltallige lichaam en je ogen hunkerden naar liefde en ontlading. En we schoven luttele stappen naar elkaar toe. En de storm werd jouw adem. En de regen werd jouw zweet. En de bliksem was onze vonk die oversloeg. Is dat een gedicht? Ja! Oh. Was het de liefde die een onderkomen voor ons zocht voor een uurtje? Of was het de hunkering die ons bijeendreef op dat betonnen studentenhokje op de Westermarkt?
En jouw zachte mond. En jouw schone wenkbrauwen. En jouw golvende nek. Die zo onwaarschijnlijk plotseling verdween in jouw brutale romp. Ach, ach, ach. Het geheel duurde maar kort. En zelf heb ik er niet veel van gemerkt. En door het raam ben ik, terwijl jij thee aan het zetten was en de smerige kopjes al klaar stonden, door het raam ben ik naar buiten gekropen. De ontmoeting was mooi, maar de pijn is gebleven. Is dat een gedicht? Ja, als ik het een gedicht noem, dan is het een gedicht. Hallo, hallo. U heeft het nummer gedraaid van Margareet Dolman. En met wie heb ik het genoegen? Dag Grietje, met Greta. Met wie? Met Greta. Welke Greta? Bijou zit niet uit het raam te kijken. Bok. Bok? Ja, Bok. Bok. Ja, Bok. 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 Ja, Bok, Bok, Bok. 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 Ja, Bok, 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 Bok. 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 Ja, Bok, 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 bok. Ja, Greta Bok spreekt. Nou, ik weet het niet. Van de lagere tweede tyfusschool in de Admiralenploeg. Ja, maar waarom belt u mij? Komt er een reunie of zo? Nee, maar weet je niet meer wie ik ben? Nee, eigenlijk niet. Ik zat achter je in de klas en trok je altijd aan je haren. Oh. En ik heb wel eens een punaise op je stoel gelegd ook. Ja, die is er nooit meer uitgegaan. En Nee. ik heb wel eens toen de juffrouw even naar de wc was, een inktpot in haar tasje leeggegooid. En later gezegd dat jij het gedaan had. En toen heb jij nog zoveel klappen Ja, ik gekregen. weet het weer. Ja. Jij zit achter me. Ik weet het. Ja. Ja, jij blies ook altijd in mijn nek. Ja. En als ik iets fout zei, dan begon jij altijd te giechelen. Ja. En in de pauze trapte je me Ik altijd. was ook Ja. zo jaloers op jou. Je was altijd zo goed en alle jongens liepen altijd achter je aan. Ach, zeg. Ja. Hou op alsjeblieft. Hou op alsjeblieft. Het zweet begint me nu alweer uit te Ik heb ook breken. wel tegen de juf Huh? gezegd dat jij altijd van die vieze dingen deed. Ja, maar waarom bel je me nou dan? Hè? Wat is Ik de heb er reden? spijt van. Ik ben nou 91. En nou... Dat lig je. Ja, dat is zo. Maar ik zeg mijn leeftijd liever niet, hoor. Nou, het hoeft toch ook niet? Nou, fijn. Ik vraag het toch niet om Maar ik heb er zo ook, hè? spijt van. En ik dacht, ik moet je toch nog eens een keer bellen. Dit is haast een halve eeuw geleden Nou, al, hè. zeg, kom nou. Maar ik dacht, ik bel je om je om vergiffenis te vragen. Oh. Dat is het. En Oh. hoe ouder ik werd, hoe groter de zwarte vlek op mijn ziel werd. Ja. En ben je nog steeds kwaad eigenlijk op me? Nee. Oh, gelukkig, hè? Nou heb ik het toch gezegd. Ben ik er toch vanaf, Ja, hè? dat is zo, ja. Een pak van mijn hart is het, zeg. Wat heerlijk om je stem weer te horen. Hij is er niet mooier op geworden, hè? Dat vind ik. Of wil je dat we elkaar weer eens zien, Oh, misschien? nee, want ik ben nog niks veranderd. Ik zou meteen weer toestaan. Oh. Ja, ik belde zomaar en dan ben ik het kwijt, hè? Ja. En ik voel me toch zo opgelucht. Nou, mooi. Ja. Fijn met je gesproken te mogen Ik vond hebben, het hè? fijn dat je daar hebt willen luisteren, Greetje. Ja. Dag, Greta. Dag, Greetje, en zo'n rancune, hè? Ja, hoor. Ja, dag. Dag. Beslagen ruit. Door de beslagen ruit van lijn 2 keek ik naar buiten. Verloren. En daar zag ik jou. Verloren stond je voor een etalage. Versleten broek. Ik keek naar je leren jasje en je versleten broek. Je bukte. Je liet iets vallen en je bukte. Buk nog een keer. Geluk is toch al zo teer. Buk nog een keer. Mijn liefde vraagt niet om meer. Achterna. Ik struikelde uit de tram en liep je achterna. Billy. Spontaan noemde ik je Billy. Ik hoopte zo dat je weer zou bukken. Een cent
Wanhopig gooide ik een cent voor je voeten. Door de straat, Het gerinkel klonk als een zonsopgang door de straat. buk, buk, buk nog een keer. Geluk is toch al zo teer. Buk, buk, buk nog een keer. Mijn liefde vraagt niet om meer. Je liep door, Je liep door? Oh, Billy, waarom liep je door? een wonder. Ik moest je volgen en hoopte toch zo op een wonder. Een gulden, In een opwelling gooide ik een gulden voor je voeten. het gonsde. Maar jij versnelde je pas. Mijn gulden liet je liggen. Het gonste in mijn hoofd. Buk, buk, buk nog een keer. Geluk is toch al zo teer. Buk, buk, buk nog een keer. Mijn liefde vraagt niet om meer. Laatste geld, Ik gooide een briefje van 100 voor je, Billy. Het was mijn laatste geld. adem stokte. Het dwarrelde in de wind voor je uit. Wat zou je doen? Mijn adem stokte. Trapte erop, Zag je het briefje niet vallen of wilde je niet bukken? Je trapte erop en liep door. het niets. Je verdween in het niets. Oh, Billy, Billy, Billy. Oh, buk, buk, buk nog een keer. Vooruit zeg, geluk is toch al zo teer. Ja, buk, buk, buk nog een keer. Doe nou, liefde, vraag niet om meer. Nee, nee. Oh, oh, ja. Het is echt weer om een einde aan je eigen leven te maken, hè? Ja, vindt u dat nou? Ja, ik vraag me wel eens Oh af, ja. ook waar alles toe dient. Ja, hè, dat lijkt mij nou ook. Dat En weet of ik nou ook nog niet. erger wordt. Nou ja, waarom ook niet weer, hè? Dat Want, zal toch wel? wat is nou bijvoorbeeld Ja. het ergste, meneer Guttering, wat u heeft medegemaakt? Oh, dat is wel recht op de man af, zeg. Ik heb wel eens gevraagd aan iemand die al lang dood was. Is die Oh. er ook? Ja, dat heb ik gedaan. En u? Ik heb wel eens de slappe lach gekregen op een begrafenis. Ik heb wel eens een knalrode kop gekregen. Ik ook. Ik heb wel eens een komkommer door de wc gegooid en te beneden lekkage kwam. Dat is niet Heb zo ik gehad. erg. Nee, dat is zo. Daar heeft u weer gelijk op. Dat is zo, ja. Ik ben wel eens met een vliegtuig in een luchtzak gevallen. Ik heb wel eens de verkeerde persoon Ik uitgescholden. heb wel eens met iemand geslapen en dan dacht ik in mijn slaap dat het heel iemand anders was. Oh, dat heb ik precies omgekeerd gehad. Dat ik me altijd goed besefte dat het de hele nacht dezelfde persoon was. Dat Ik heb duurde pas de niet trein nacht lang. gemist. Ik de tram. Ik mijn Ik geheugen. mijn verstand. Heeft toch niet? Nee, nou, En nou, ja. meneer Guttering, moet u Ja. zeggen wat voor ergs u wel eens gedaan hebt. Ik heb wel eens een vogeltje doodgemaakt. Heb ik wel eens Oh, gedaan. wat gemeen is dat. Ja, maar dat was door een auto aangereden en ze was al aan het sterven. Dus toen moest Oh, het ja, wel. dan mag het. Dan ja, mag het. dat Ik kon dacht niet dat het anders. voor uw eigen avondmaal was, dat u het vogeltje dood ik heb wel eens met mijn gemaakt hoofd had. tegen, ik heb wel eens mijn hoofd tegen een verkeersbord opgelopen, wegens dat ik te lang omkeek naar een Ik bepaald heb wel eens persoon. een plaat gejat uit een winkel. Oh, ik was een aanzichtkaart. Heb ik ook wel eens Ik was gedaan. een koektrommeltje. Ik ben wel eens op mijn vingers getikt geworden ook. Ik ben wel eens over iemand gestruikeld. Ik ben wel eens met de auto over de kop geslagen. Ik heb wel eens bij het politiebureau naar binnen gekeken. Ik ben een keer getrouwd geweest. Ik ben een keer bijna onder een tram gekomen. Dat heeft u wel gezegd. Volgens mij niet, hoor. Nee, dat is zo. Daar heeft u weer gelijk op. Ja, dat is zo, ja. Ik heb wel eens moeten snuiten terwijl ik geen zakdoek had. Heb ik het toch gedaan. Ik heb wel eens bijna een wintervoet gehad ook. Ja. Ik heb wel eens gelachen en geplast tegelijk. Ik heb wel eens gezegd dat ik iets gelezen had wat ik helemaal niet gelezen had. Oh, wat brutaal. Ja, maar daar heb ik later ook spijt van gekregen, hoor. Ik ben wel eens ziek Ja? geweest. Ah. Wilt u nog iets drinken, meneer Guttering? Ja, graag. wat? Een En, grapefruitsap wat praten we wil toch ik gezellig, graag. hè? Ja, een Ja, grapefruitsap. dat zal ik geven. Ja. Ik ben wel eens bijna verdronken. Ik heb wel eens een windje gelaten in een deftig gezelschap. Pardon? Neemt u niet kwalijk, het was een slip op de tong, hoor. Neemt u niet Ik ben wel eens kwalijk. bijna gek geworden. Ik ben wel eens verdrietig Ik geweest. heb wel eens een kapotte stofzuiger gehad. Ik heb wel eens platjes gehad. Meneer Guttering, beheers u. Ik heb wel eens andere buren willen hebben. Ja, ik ook. Ik heb wel eens wat moeten eten wat ik helemaal niet lekker vond. Erg, hè? Ja, maar ik heb het toch gedaan, hoor, mevrouw U heeft toch Dalman. ook een hoopvol Ja, hè? doorzettingsvermogen, Ja, zeg. dank u wel voor het compliment. Nou, ja. Ik ben wel eens mijn stem bijna Ja, kwijtgeraakt. zo iedereen wat. Ik ben wel eens over mijn toeren geweest ook. Ja, meneer Guttering, zo Ja. iedereen wat. Laten Ja, we dat is daar nou zo. maar op Ja, dat is zo. Ja, dat U heeft u weer heeft dat gelijk en de op. andere Ja, heeft u wat ja, anders, ja, dus zo ja. gaat het maar door. Ja, dat is zo. Dat heeft u Hè? weer gelijk op. Ik was bijna in het zonnesteek heb ik wel eens bijna Ja. gehad. Ja, Ja, dus heb ik verder ook nog wel wat, meneer gehad. Guttering, want ik heb nog mevrouw heel veel Dalman. te doen. Nee, ik heb verder niks. Nee, Nou, nee, het is nee, fijn nee. dat u van Ja, gedachten dank u hebben wel, mogen hoor. wisselen, Ja, meneer dank u wel, Guttering. Dalman.